Op 26 november 1987 hing in de stad Schouwburg van Tilburg, een sfeer die tegelijk feestelijk en verdrietig was. De zaal was volledig uitverkocht. Mannen en vrouwen waren vanuit alle delen van Nederland gekomen om een vrouw te zien die al bijna 30 jaar deel uitmaakte van hun dagelijks leven. Sommigen hadden haar platten vroeger samen met hun ouders beluisterd. Anderen hadden haar liedjes gedraaid tijdens moeilijke momenten. Bezekte, verlies of eenzaamheid. Die avond wilden zich haar nog een keer horen. Op het podium verscheen Mary Servae, de vrouw die bijna niemand onder haar echte naam kende. Voor het publiek was zich de Zangeres Zonder Naam, de onbetwiste koningin van het Nederlandse Levenslied. Ze droeg een avondjurk die ze zelf had gemaakt, zoals ze dat gedurende haar loopbaan zo vaak had gedaan. Achter de glans van de stof en het applaus ging echter een lichaam schuil dat na tientallen jaren reizen en optreden bijna was opgebrand. Eerder dat jaar was Servaes ingestorten in het ziekenhuis bellend. Haar agenda was te zwaar geworden, haar heupen waren versleten en haar lichaam kon de lange autoritten. Late optredens en korte nachten niet langer verdrukken. Al sinds haar jeugd leed zich mank als gevolg van een ernstige beschadiging aan haar heup. Toch had ze jarenlang gedaan alsof pigeon slechts. Een ongemak was dat na het optreden wel weer zo verdwijnen. Maar in 1987 kon ze niet langer ontkennen wat haar lichaam haar vertelde. Na bijna 3 decennia op het podium besloot ze te stoppen. Het concert in Tilburg moest haar afscheid worden van het publiek dat haar groot had gemaakt. Ze liep niet zo even na de microfoon. Iedere stap werd de lichamelijke beperkingen die ze tijdens haar carrière vaak voor de buitenwereld had verborgen. Maar zodra de eerste tonen klonken, veranderde de sfeer in de zaal. Haar stem was ouder en misschien minder krachtig dan in de jaren van haar grootste successen. Maar de beroemde sneak was nog altijd. Die breekbaar trilling maakte haar stem onmiddellijk herkenbaar. Het was alsof de aanwezigen vergaten dat er een vermoeide vrouw van bijna 70 op het podium stond. Voor hen was ze opnieuw de zangeres die hun verdriet begreep. In het donker zochten mensen naar zakdoeken. Sommigen zongen zachtjes mee. Anderen bleven stil zitten, bang dat ieder beweging het moment zou verstoren. Aan het einde van de avond stond de hele zaal op. Het applaus hield lang aan. Servaes boog, richtte zich langzaam weer op en keek naar de duizenden gezichten voor haar. Ze leek het beeld in zich op te willen nemen, alsof ze begreep dat zo'n moment nooit meer zou terugkeren. Achter de coulissen stond haar echtgenootje. Hij was veel meer geweest dan alleen haar levenspartner. Ruim 40 jaar lang had hij haar door Nederland gereden. Hij was haar chauffeur, manager, begeleider en vertrouwenspersoon. Terwijl zij op het podium stond, wachtte hij achter de schermen. Na afloop bracht hij haar vaak diep in de nacht weer naar huis. Na het afscheidsconcert zouden ze eindelijk rust krijgen. Ze zouden samen genieten van hun huis in Stramprooi, dat Servaes haar paleisje noemde. Geen koffers meer, geen kleedkamers, geen lange ritten door regen en duisternis. Alleen de twee, het huis en de stilte na een leven vol muziek. Dat was het plan. Maar de rust waarop zich hoopten, zou nooit werkelijk komen. Om te begrijpen waarom dat afscheid zo'n tragische betekenis kreeg, moet men terug naar het begin van haar leven. Mary Servae werd geboren in Leiden, als achtste van 10 kinderen in een arm arbeidersgezin. Geld was schaars en het dagelijks bestaan wordt bepaald door hard werken en voortdurende onzekerheid. Als jong meisje raakte Mary ernstig gewond aan haar heup. Ze moest jarenlang plat in bed liggen, ingesnoerd in een gipskorset. Het bed stond in de voorkamer van het ouderlijk huis, waardoor ze het gezinsleven van dichtbij kon volgen zonder er werkelijk aan te kunnen deelnemen. Voor een kind betekende die periode een bijna onvoorstelbare beperking. Terwijl andere kinderen buiten speelden, bleef zich binnen liggen. Ze kon niet rennen, nauwelijks bewegen en wist niet of ze ooit normaal zou kunnen lopen. Juist in die jaren ontwikkelde ze de droom om zangeres te worden. Die droom leek onrealistisch. Ze was een ziek meisje uit een arm gezin, zonder invloedrijke contacten, muzikale opleiding of financiële middelen. Toch bleef ze geloven dat haar stem haar ooit uit de kleine voorkamer zou kunnen brengen. De pigeon uit haar jeugd zou haar nooit volledig verlaten. Ze bleef de rest van haar leven mank lopen. Maar die ervaring gaf haar ook een uitzonderlijk vermogen om het verdriet van anderen te herkennen. Wanneer ze later over ziekte, armoede, verlaten kinderen of eenzame ouderen zong, klonk het nooit alsof ze slechts een tekst voordroeg. Haar publiek geloofde haar omdat ze zelf wist wat afhankelijkheid, angst en machteloosheid betekenden. Voordat de roem kwam, moest Servaes hard werken om te overleven. Door de weeks werkte ze als huishoudelijke hulp in het huis van anderen. In de weekenden zong ze in cafés en dansalen in Limburg. Haar avondjurken maakte ze zelf, omdat er geen geld was voor dure kleding. 2,5 jaar lang trad ze bijna iedere zaterdag en zondag op in een café in Maastricht,
De zaal zat vakvol in het café groeide uit tot een van de drukste uitgangsgelegenheden van de stad. Toch leefde Servaes nog altijd van optreden tot optreden. Er was geen garantie dat haar stem ooit buiten de Limburgse zalen gehoord zou worden. De grote verandering kwam in 1957. Plattenproducent Johnny Hoes kreeg een geluidsband in handen waarop Servaes zong. Haar stem verraste hem. In eerste instantie dacht hij dat hij naar een kind luisterde. De klank was jong, hoog en kwetsbaar. Pas later ontdekte hij dat de zangeres op de opname een vrouw van bijna 40 was. Hoes zag onmiddellijk mogelijkheden en bood haar een plattencontract aan. Vrijwel van het en op het andere moment veranderde de huishouden lied geholpen in een nationale sensatie. Haar platten verkochten in enorme aantallen en in 1960 ontving ze haar eerste goede plaat. Liedjes als Ach wat lief, To drink niet meer, Mexico, Mandolinen in Nicosia en Keetje Tippel werden bekende titels in heel Nederland. Haar muziek klonk op de radio en keukens, uit plattenspellers en woonkamers en uit luidsprekers op kermissen en feesten. Toch was het niet alleen de melodie die haar zo geliefd maakte. Servaes zong over onderwerpen die andere artiesten vak vermidden. Ze bezong alcoholisme, oorlog, armoede, eenzaamheid, verwaarloosde ouderen, gestorven kinderen en gezinnen die door verdriet uit elkaar waren gevallen. Voor culturele critici waren haar teksten soms te eenvoudig of te sentimenteel. Voor haar publiek waren ze juist eerlijk. Servaes zong niet over een onbereikbare wereld van luxe en glamour. Ze zong over het leven zoals gewone mensen dat kenden. Dat publiek reageerde massaal. Er kwamen duizenden brieven binnen, soms meerdere volle postzakken op één dag. Mensen vertelden haar over hun huwelijk, hun kinderen, ziekte, armoede en verlies. Een vrouw schreef misschien over een man die te veel dronk. Een weder vertelde over een overleden kind. Ouderen beschreven de stilte in hun huis nadat hun partner was gestorven. Servaes las veel van die brieven en probeerde ze te beantwoorden. Daardoor ontstond een bijzondere relatie tussen artiest en publiek. Ze was geen onbereikbare ster, maar iemand aan wie mensen hun diepste zorgen durfden te vertrouwen. Ze trad bovendien op in ziekenhuizen en gevangenissen, op plaatsen waar veel bekende artiesten liever niet kwamen. Voor gevangenen, zieken en vergeten zong ze met dezelfde inzet als in een grote concertzaal. Niemand was voor haar een minder belangrijk publiek. In totaal zou ze meer dan 17 miljoen platen verkopen, een aantal dat slechts weinig Nederlandse artiesten ooit hebben benaderd. Haar stem werd een nationaal bezit. Haar liedjes waren aanwezig bij begrafenissen, familiefeesten en stille avonden thuis. Van buitenaf leek haar levensverhaal een klassiek sprookje, een arm en ziek meisje dat uitgroeide tot een van de beroemdste zangeressen van het land. Maar achter dat succes ging een veel donkerder werkelijkheid schuil. De miljoenen verkochte platen maakten Mary Servae beroemd, maar niet financieel onafhankelijk. Terwijl heel Nederland haar stem kende, hadden anderen een groot deel van de controle over haar contracten en inkomsten. Het applaus was van haar, de liefde van het publiek was echt, maar de economische macht achter haar succes lag grotendeels in andere handen. Daarmee begon de tegenstelling die haar verdere leven zou bepalen. De Zangeres Zonder Naam was voor miljoenen Nederlanders een koningin, maar achter de schermen moest zich nog altijd vechten voor geld, erkenning en zeggenschap over haar eigen carrière. Die tegenstelling werd steeds scherper naarmate haar succes groter werd. Voor het Nederlandse publiek was de Zangeres Zonder Naam een nationale beroemdheid. Haar liedjes werden door honderdduizenden mensen meegezongen en haar platen verdwenen in enorme aantallen over de toonbank. Toch betekende dat commerciële succes niet dat Mary Servae zelf ook financieel onafhankelijk werd. Volgens de reconstructie ontving zij uit haar oorspronkelijke plattencontract slechts ongeveer 1 cent voor iedere verkochte plaat. Dat bedrag stond in geen enkele verhouding tot de miljoenen exemplaren die van haar muziek werden verkocht. Terwijl haar stem aanzienlijke inkomsten opleverde voor de plattenmaatschappij, kwam slechts een klein deel daarvan bij de zangeres terecht. De cijfers maakten haar beroemd, maar de optredens betaalden haar dagelijkse leven. Daarom moest Servaes blijven reizen. Ze stond van de avond in cafés, theaters, feestzalen en gemeenschapshuizen. Wanneer ze niet optrad, kwam er nauwelijks geld binnen. De vrouw die miljoenen platen verkocht, verdiende haar brood vooral door fysiek aanwezig te zijn in de zaal. Dat was extra zwaar omdat haar gezondheid al vanaf haar jeugd kwetsbaar was. Haar beschädigde heup deed tijdens lange autoritten en urenlang staan op het podium. Toch kon ze zich nauwelijks rust veroorloven. De financiële structuur van haar carrière dwong haar om door te gaan, zelfs wanneer haar lichaam daar steeds sterker tegen protesteerde. Haar echtgenoot Joe reed haar door heel Nederland. Hij zat achter het stuur tijdens de lange heenritten, wachtte achter de schermen en bracht haar na afloop weer naar huis. Vaak reden ze midden in de nacht terug, terwijl de wegen donker en stil waren. De volgende dag begon dezelfde cyclus opnieuw.
Achter de romantiek van Rome en applaus ging daardoor in streng arbeidsritme schuil. Servaes was geen artieste die uitsluitend liefde van royalties en incidentele televisieoptredens. Haar bestaan leek eerder op dat van een reizende arbeider, iemand die iedere avond opnieuw moest presteren om het inkomen veilig te stellen. Juist daarom was het verschil tussen haar publieke imago en haar werkelijke positie zo groot. Het publiek zag in succesvolle sterren een zorgvuldig gemaakte avondjurk. Achter de schermen stond een vrouw die afhankelijk bleef van contracten waarover ze zelf weinig controle hadden van optredens die haar lichamelijk kwijtputten. De financiële ongelijkheid werd nog pigeonlijker, door de manier waarop de gevestigde culturele wereld haar behandelde. Hoewel Servaes tot de best verkopende artiesten van Nederland behoorde, werd haar muziek door veel programmamakers, omroepen en critici nauwelijks serieus genomen. Haar liedjes werden vaak als smartlappen bestempeld. Servaes ervoer dat woord niet als een neutrale, generieke omschrijving, maar als een waardering. Het suggereerde volgens haar dat haar muziek goedkoop, overdreven sentimenteel en cultureel minderwaardig was. Dat oordeel trof niet alleen de Zangeres. Indirect trof het ook haar publiek. Arbeidersgezinnen, ouderen, huisvrouwen, mensen uit volkssporten en luisteraars voor wie muziek geen intellectuele oefening was, maar een manier om verdriet te verwerken. De officiële omroepen draaiden haar platten lange tijd nauwelijks. Op televisie verscheen zich veel minder vaak dan men op basis van haar verkoopcijfers zou verwachten. Daardoor ontstond een merkwaardig beeld. In huiskamers, cafés en feestelen was zich overal aanwezig, maar binnen de instituten die bepaalden wat als belangrijke cultuur gold, bleef ze grotendeels buitengesloten. Servaes begreep dat deze afwijzing niet uitsluitend over muzikale kwaliteit ging. Het was ook een conflict tussen sociale werelden. Aan de ene kant stond het publiek dat zichzelf in haar liederen herkende. Aan de andere kant stond een elite die zich schaamde voor de directe emotie en eenvoudige taal van het Levenslied. Voor haar luisteraars was juist die invloed haar grootste kracht. Ze zong niet in ingewikkelde metaforen. Ze vertelde verhalen die onmiddellijk te begrijpen waren. Over een vader die te veel dronk, een kind dat wachtte, een soldaat die beschadigd thuis kwam of een ouder die door zijn familie wordt vergeten. Culturele critici konden die verhalen melodramatisch noemen, maar voor veel Nederlanders waren ze herkenbaar. De liedjes benoemden ervaringen waarvoor in het openbare leven nauwelijks aandacht bestond. Servaes gaf een stem aan mensen die zich door de officiële cultuur niet vertegenwoordigd voelden. De minachting van de gevestigde wereld bleef haar diep breken. Ze zou later zeggen dat niet alleen haar muziek, maar ook de mens in haar was beledigd. Die formulering laat zien dat zich de kritiek als een persoonlijke en sociale waardering ervoor. Tegelijkertijd werd haar zakelijke verhouding met Johnny Hoes steeds moeilijker. Hoes was de man die haar had ontdekt en een belangrijke rol had gespeeld in haar doorbraak. Hij schreef teksten, produceerde platen en hield bij het opbouwen van haar publieke identiteit. In de beginjaren werd Trude Servaes hem volledig. Toen Hoes zich een eigen plattenmaatschappij begon, volgde zich hem zonder grote aarzeling. Samen met Sjoe verhuisde ze zelfs naar Stroomprooi, dicht bij de studio. Hun professionele en persoonlijke levens raakten daardoor sterk met elkaar verweven. Maar juist die afhankelijkheid maakte het moeilijk om zakelijke vragen te stellen. Naarmate haar succes groeide, begon Servaes zich af te vragen waarom zich zo weinig terugzag van de enorme verkoop van haar platen. Ze wilde duidelijkheid over de inkomsten en over het deel dat bij de plattenmaatschappij bleef. Wat begon als een discussie over geld, groeide het tot een langdurig conflict over vertrouwen en respect. Servaes kreeg het gevoel dat anderen rijk waren geworden van haar stem, terwijl zich zelf jarenlang had moeten optreden om financieel over te blijven. Het meningsverschil leidde tot een juridische strijd die jaren duurde. De spanningen hadden niet alleen gevolgen voor Servaes, maar ook voor haar echtgenoot. Sjoe, die meestal op de achtergrond bleef, kreeg tijdens deze periode een hartaanval. De ruzie drukte zwaar op het echtpaar. Uiteindelijk koos Servaes voor een schikking om een einde te maken aan het conflict. In 1977 werd haar contract met Johnny Hoes beëindigd. Ze stapte vervolgens over naar een andere plattenmaatschappij. Pas toen werd volgens haarzelf duidelijk hoe weinig zich in de voorgaande jaren had verdiend. Servaes verklaarde dat 2 jaar bij haar nieuwe maatschappij haar meer hadden opgeleverd dan 16 jaar bij de vorige. Die uitspraak was vernietigend. Ze betekende dat een groot deel van haar meest succesvolle loopbaan haar nauwelijks financiële zekerheid had gebracht. Miljoenen verkochte platen, tientallen hits en jaren van onafgebroken optreden hadden haar niet de beloning gegeven die men bij zo'n carrière zou verwachten. Vanaf dat moment sprak ze nog maar zelden over Hoes. Wanneer ze dat wel deed, klonk er bitterheid in haar woorden. Het conflict had haar vertrouwen beschadigd. Ze voelde zich niet alleen financieel benadeeld, maar ook verraden door iemand die zich jarenlang als een belangrijke bondgenoot had beschouwd.
Ondertussen bleef ook de culturele afwijzing bestaan. Een bekende toneelregisseur zou haar ondanks eerdere afspraken geen rol hebben gegeven, omdat zich volgens de serieuze theaterwereld niet in dat milieu thuis hoorde. In 1975 ontving Servaes de Gouden Harp, een belangrijke Nederlandse muziekprijs. Voor haar betekende de onderscheiding eindelijk een vorm van officiële erkenning, maar zelfs dat moment werd overschaduwd door protest. Twee eerdere winnaars stuurden hun eigen Gouden Harp terug, omdat zich het niet konden accepteren dat een vertolkster van het Levenslied dezelfde onderscheiding kreeg. De toekenning aan Servaes werd door hen voorgesteld als een aantasting van de waarde van de prijs. Het incident leidt zeer hoe diep de culturele kloof was. Het publiek beoordeelde Servaes op de emotionele betekenis van haar muziek. De elite beoordeelde haar op basis van stijl, afkomst en sociale status. Toch bleef ze doorgaan. Ze bleef optreden, reizen en haar eigen kleding maken. Voor de mensen in de zaal leek er weinig veranderd. Zodra ze begon te zingen, was de vertrouwde stem er nog altijd. Thuis veranderde echter steeds meer. Zo, jarenlang de stabiele man achter het stuur, kreeg in zijn laatste levensjaren te maken met somberheid en driftboeien. De man die Servaes altijd had beschermd, werd zelf steeds afhankelijker van haar zorg. Voor Mary werd het leven daardoor zwaarder. Haar eigen gezondheid ging achteruit, terwijl ze tegelijkertijd voor haar echtgenoot moest zorgen. De rust die zichzelf na tientallen jaren werken had beloofd, bleef uit. Eind augustus 1990 overliet ze. Met zijn dood verloor zich niet alleen haar levenspartner, maar ook de persoon die haar dagelijkse bestaan ruim 40 jaar lang had georganiseerd. Hij had geredden, beschermd, onderhandeld en gewacht. Na zijn overlijden bleef Servaes alleen achter in het huis in Stramprooi. Het huis dat hun veilige, terwijl vlucht zo had moeten worden, werd een stille plek vol herinneringen. Ze miste haar man, maar ook het podium en het directe contact met het publiek. De duizenden brieven, het applaus in de volle zalen verdwenen langzaam uit haar dagelijks leven. De vrouw die jarenlang een vertrouwenspersoon was geweest voor heel Nederland, had zelf steeds minder mensen bij wie zich terecht kon. En juist op het moment dat zich lichamelijk en emotioneel het meest kwetsbaar werd, begon een nieuwe en nog donkerdere fase van haar leven. Haar gezondheid liet haar in de steek. Haar geheugen begon te verzwakken en andere mensen kregen steeds meer zeggenschap over haar geld, haar bezittingen en uiteindelijk zelfs over haar persoonlijke vrijheid. Die nieuwe fase begon vrijwel ongemerkt. Na de dood van Sjoe was Mary Servae niet alleen haar echtgenoot kwijt, maar ook de persoon die haar tientallen jaren door het dagelijks leven had geleid. Hij had haar naar optredens gereden, afspraken geregeld en haar beschermd tegen de druk van de buitenwereld. Nu stond ze er al in voor, terwijl haar lichaam steeds minder aankon. In het huis in Stramprooi, dat ooit het decor had moeten worden van een rustige oude dag, werd het stil. De telefoon ging minder vaak, de koffers bleven dicht. Er waren geen nachtelijke autoriteiten meer en geen volle zalen die op haar wachten. Wat vroeger in bevrijding had moeten zien, veranderde langzaam in afzondering. Servaes miste het podium meer dan ze aanvankelijk wilde toegeven. Optreden was voor haar nooit alleen werk geweest. Het contact met het publiek had haar identiteit gevormd. In de zaal voelde ze zich nodig en begrepen. Nu vielen de vaste structuur, de ontmoetingen en het applaus weg. Tegelijkertijd verslechterde haar gezondheid. De ziekte van Parkinson begon haar bewegingsvrijheid verder te beperken. Haar handen en lichaam gehoorzaamden haar steeds minder. Daarnaast begon haar geheugen achteruit te gaan. De vrouw die honderden liedteksten uit het hoofd had gekend, verloor soms de draad in gesprekken en raakte onzeker over haar eigen omgeving. Deze achteruitgang maakte haar steeds afhankelijker van anderen. Aanvankelijk kon ze nog in haar eigen huis blijven, maar in 1996 bleek zelfstandig wonen niet langer mogelijk. Ze werd opgenomen, eerst in een instelling in België en later in een verpleeghuis in het Limburgse Hoorn. De verhuizing betekende veel, meer dan alleen een verandering van adres. Servaes verloor de dagelijkse aanwezigheid van de vertrouwde spullen en ruimtes die haar aan Sjoe, haar loopbaan en haar vroegere leven herinnerden. Het huis in Stramprooi was voor haar een symbool van veiligheid geweest. In het verpleeghuis werd zich onderdeel van een systeem waarin anderen haar dagindeling, verzorging en financiële zaken moesten organiseren. Op zichzelf zijn bewind en mentorschap bedoeld om mensen te beschermen die niet langer volledig voor zichzelf kunnen zorgen. Een bewoonverder beheert het geld en de bezittingen. Een mentor neemt beslissingen over verzorging, behandeling en persoonlijke omstandigheden. In theorie vormen deze functies een vangnet voor kwetsbare ouderen. In het geval van Servaes ontstonden achteraf echter ernstige vragen over de wijze waarop dit systeem functioneerde. Volgens de latere reconstructie werd een boekhouder
tot bewinverder benoemd in krieg in voormalige dienstbode de rol van mentor. Familieleden, oude vrienden en collega's zouden de arbeids niet of nauwelijks zich geraadpleegd. Langzaam kreeg haar vertrouwde omgeving minder toegang tot haar. Mensen die haar jarenlang hadden gekend, verklaarden later dat zich moeilijk op bezoek konden komen of onvoldoende informatie ontvingen over haar toestand. Zangeres Zonder, die Servaes persoonlijk kende, stelde achteraf dat de mensen die voor haar hadden moeten zorgen haar juist van anderen afschermden. Die beschuldigingen moeten journalistiek voorzichtig worden weergegeven. Niet ieder detail kan op basis van een reconstructie definitief worden vastgesteld. Wel is duidelijk dat er na haar dood veel onrust ontstond over haar isolement, haar financiële beheer en de beperkte betrokkenheid van mensen uit haar vroegere omgeving. Het beeld dat naar voren kwam, was pijnlijk. Ooit ontving Servaes op sommige dagen meerdere postzakken met brieven. Duizenden mensen vertrouwden haar hun verdriet toe. Nu zat zich in een verpleeghuis waar slechts een kleine kring van mensen bepaalde wie haar kon zien en welke beslissingen namens haar werden genomen. De vrouw die jarenlang voor gevangenen had gezongen, leek zelf gevangen te rekenen in een situatie die zich niet meer kon overzien. Niet achter tralies, maar in een web van ziekte, afhankelijkheid en administratieve macht. Ook over haar vermogen ontstonden na verloop van tijdvragen, volgens de aangeleverde reconstructie blekken documenten, testamenten en spaarbankboekjes moeilijk terug te vinden. Een groot deel van het geld dat Servaes tijdens haar lange carrière had opgebouwd, zou niet meer beschikbaar zijn geweest. Daarbij is het belangrijk onderscheid te maken tussen vastgestelde feiten en latere verklaringen. Het bronnenmateriaal beschrijft vooral de overtuiging van mensen uit haar omgeving dat er in haar laatste jaren onvoldoende toezicht was op de personen die haar zaken beheerden. Het precieze verloop van ieder financiële transactie wordt daarin niet volledig gedocumenteerd. Toch was de symboliek onmiskenbaar. Servaes had tijdens haar carrière al ervaren hoge en deren meer aan haar platen verdienden dan zichzelf. Nu, aan het einde van haar leven, verloor ze opnieuw de controle over de opbrengst van haar werk. Eerst was haar stem commercieel geëxploiteerd onder een contract dat haar weinig opleverde. Later kon zich door ziekte nauwelijks nog beoordelen wat er met haar bezittingen gebeurde. Het patroon van afhankelijkheid dat haar carrière had gekenmerkt, keerde terug in haar laatste levensfase, maar ditmaal zonder dat zich nog de kracht had om zich te verzetten. Op 23 oktober 1998 overleed Mary Servae op 79-jarige leeftijd aan een hartstilstand. Ze stierf niet in het huis in Stramprooi waar zich samen met zo haar pensioen had willen doorbrengen, maar in het verpleeghuis in Hoorn. De vrouw die miljoenen platen had verkocht en door haar bewonderaars als een koningin wordt behandeld, overleed volgens de latere beschrijvingen vrijwel zonder zeggenschap over haar eigen dagelijks leven en financiële nalatenschap. Na haar dood werd duidelijk dat het publiek haar niet was vergeten. Voor haar begrafenis kwamen duizenden mensen naar Stramprooi. Fans reisden vanuit het hele land naar het Limburgse dorp. Bekende collega's stonden naast gewone luisteraars die haar nooit persoonlijk hadden ontmoet, maar die het gevoel hadden een familielid te verliezen. In de kerk brachten ongeveer 700 aanwezigen haar een langdurige staande ovatie. Het applaus herinnerde aan haar afscheid in Tilburg 11 jaar eerder. Opnieuw werd ze gedragen door de liefde van haar publiek. Alleen kon zich het deze keer niet meer horen. In haar testament had Servaes laten vastleggen dat wat er van haar bezittingen overbleef aan goede doelen moest worden geschonken. Ze wilde projecten steunen die zich bezighielden met hartziekten, kankeronderzoek en de positie van vrouwen in moeilijke omstandigheden. Dat laatste gebaar past bij de vrouw die haar hele leven over het verdriet van anderen had gezongen. Hoewel ze zichzelf herhaaldelijk financieel en menselijk tekort gedaan voelde, wilde ze wat nog resteerde niet voor zichzelf houden, maar schenken aan mensen die hulp nodig hadden. 1 jaar na haar dood werden verschillende persoonlijke bezittingen geveeld. Ook haar zelfgemaakte avondjurken kwamen onder de hamer. De jurken waren zich in theaters, cafés, gevangenissen en ziekenhuizen had gestaan, werden gereduceerd tot kavels in een catalogus. Het huis werd leeggehaald, voorwerpen die ooit deel hadden uitgemaakt van een rijk en intens artiestenleven, werden afzonderlijk verkocht en verspreid. De opbrengst ging volgens haar wens naar goede doelen. Jarenlang bleef de vraag bestaan hoe iemand met zoveel bekendheid en zoveel bewonderaars aan het einde van haar leven zo geïsoleerd kon rekenen. In 2010 verscheen een boek over haar laatste levensjaren, geschreven door iemand die lange tijd tot haar omgeving had behoord. Het boek beschreef hoe Servaes geleidelijk de controle over haar geld, bezittingen en persoonlijke leven zou hebben verloren. De publicatie leidde tot politieke vragen in de Tweede Kamer. Kamerleden wilden weten of het systeem van beschermingsbewind voldoende toezicht bood en hoe misbruik bij kwetsbare ouderen kon worden voorkomen. Daarmee werd haar persoonlijke tragedie een maatschappelijk vraagstuk.
als een beroemde vrouw met duizenden bewonderaars zo afhankelijk en geïsoleerd kon eindigen. Wat gebeurde er dan met onbekende ouderen die geen publiek, journalisten of biografen hadden om hun verhaal achteraf te vertellen? De betekenis van haar laatste jaren ligt daarom niet alleen in het drama van een artiest. Haar verhaal laat zien hoe kwetsbaar mensen worden wanneer gezondheid, geheugen en zelfstandigheid verdwijnen. Bescherming is dan noodzakelijk, maar zonder transparantie en toezicht kan dezelfde bescherming ook leiden tot machteloosheid. Toch zou het onjuist zijn om haar leven uitsluitend door het tragische einde te laten bepalen. Mary Servaes leert iets nadat niet gewählt, beheerd of hoe haar handen genomen kon worden. Haar stem bleef bestaan. In Stramprooi kwam een museum dat haar herinnering levend hield. In Leiden werd een straat naar haar genoemd. Er werden documentaires en musicals over haar leven. Haar muziek bleef van generatie op generatie worden doorgegeven. Nog altijd klinkt ergens in Nederland. Ach vaderlief, drink niet meer. Misschien uit een oude plattenspeler. Misschien via een moderne luidspreker. En nog altijd herkent iemand in die stem een verdriet dat niet gespeeld klinkt. Daarin leidt haar werkelijke nalatenschap. Mary Servae was geen zangeres die van een afstand over het leven van gewone mensen vertelde. Ze was zelf uit die wereld afkomstig. Ze kende armoede, ziekte, lichaamlijke pijn, afwijzing en afhankelijkheid. Ze verkocht meer dan 17 miljoen platen. Maar moest jarenlang vechten voor een eerlijke beloning. Ze werd door een groot publiek geliefd, maar door culturele instellingen vaak neergekeken. Ze zong voor mensen die vergeten waren en werd aan het einde van haar eigen leven zelf steeds meer geïsoleerd. Haar levensverhaal is daarom zowel een eerbetoon als een waarschuwing. Het toont de kracht van een artiest die miljoenen mensen wist te raken, maar ook de gevaren van financiële afhankelijkheid, gebrekkig toezicht en het verlies van persoonlijke autonomie. Bij haar afscheid bleef uiteindelijk niet het geld over, niet het huis en niet de roem. Wat overbleef, was de emotie in haar liederen en de herinnering van de mensen die zich door haar begrippen hadden gevoeld. De Zangeres Zonder Naam verloor aan het einde veel van wat haar toe behoorde, maar de stem waarmee zich het verdriet van een heel land vertolkte, kon niemand haar afnemen. En zo eindigt het levensverhaal van Mary Servae, de Zangeres Zonder Naam, niet als een eenvoudig verhaal over roem en succes, maar als een aangrijpend portret van talent, opoffering, onrecht en menselijke kwetsbaarheid. Ze verkocht miljoenen platen en gaf woorden aan het verdriet van een heel land, maar moest zelf jarenlang vechten voor erkenning, financiële rechtvaardigheid en controle over haar eigen leven. Haar einde was pijnlijk, maar haar nalatenschap is sterker dan alles wat haar werd afgenomen. Zolang haar liederen blijven klinken, blijft ook de herinnering bestaan aan de vrouw die zong voor zieken, gevangenen, eenzame ouderen en iedereen die zich door de wereld vergeten wilde. Wat raakte het meest in haar levensverhaal? Was Mary Servae vooral het slachtoffer van een oneerlijk systeem, of laat haar geschiedenis ook zien hoe gemakkelijk kwetsbare ouderen hun zelfstandigheid kunnen verliezen? Laat uw mening achter in de reacties. Deel deze video met mensen die haar muziek nog kennen en geef de video een like als u vindt dat haar verhaal niet vergeten mag worden. Abonneer u op het kanaal en activeer de meldingen voor meer diepgaande verhalen over beroemde artiesten, hun verborgen verdriet en de waarheid achter de schijnwerpers. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video.